voel, is een Hiske. Oh, His is zo fijn. De His is gewoon lekker neutraal. Maar His is ook lekkerder zelf. Ja, en dat kan ik... ja, heel sorry voor de mensen die Yeshua hartstikke leuk vinden. Dat kan ik van Yes niet zeggen. En ik ken Yes ook wel een beetje zonder dat er koekeloekjes op hem staan. En dan is hartstikke chill en dan is hij grappig. En dan vertelt hij dit, oh, hij moest dit weten. En dan kunt hij... En dan, oh nee, komt later wel. En dan hartstikke leuk. En joh, we gaan nog wel een keertje lekker naar Ibiza. Hartstikke gezellig. Maar hier kan ik hem af en toe gewoon in de lucht of zien. Nee. Bijvoorbeeld op de markt. Maar ook 3 dagen lang had ik even een beetje van Yes, het is even genoeg met jou. Het is even, ik kan er even niet om me heen hebben. Ja. En dan kreeg je allemaal weer briefjes op de markt van ja, Gerrit heeft dit over jou gezegd, Gerrit heeft dat over jou gezegd. Ja, van ja, dat ik hem een kneus vond en dit en dat. En toen kwam hij ook naar me toe. En dat vind ik wel chill van hem, van joh. Hoe zit het? Ja, van joh, kneus en dit en dat. Nou, ik zei Yes, ik zal je heel eerlijk zeggen, ik heb je geen kneus genoemd. Maar... Wat wel het geval was, is dat ik je 3 dagen even lekker op afstand heb genomen. Zo van, joh, ik vind dat wel even best met jou. En ik wil je even niet om me heen hebben. Ja. En dan zit het uiteindelijk ook wel weer goed. Ja. Hè? En dat weten we dan ook wel van elkaar. Maar dan moet ik je even niet in mijn aura hebben. Mm-hmm. Want dan ga ik daar heel slecht op. En dan vind ik het heel grappig dat het publiek daar dan ook op inspeelt. Van, ja, Gerrit is... Maar ja, Yes weet ook wel hoe dat zit. En Yes kent mij ook wel. En bijvoorbeeld toen de tent er nog was... toen had ik ook soms wel oneenigheid met Yes. En dan kon ik hem echt niet lucht of zien. En dacht ik, oh, wat ben jij een nakker. En dan ga ik gewoon lekker even in de tent liggen. En dan ga ik er even... Even ontspannen. Even ontspannen. En dan zie ik het allemaal wel. En dan komt hij uiteindelijk ook wel weer in de tent. Maar hij zoekt me altijd op. En, maar dat doe je ook wat meer. Ja. Dat doet hij bij jou en dat doet hij wat meer. En dan komt hij in een keer in de tent. Oh, lig je in bed? Ja. En dan is het wel weer goed. En soms is het dan even niet goed, maar meestal is het dan wel weer goed. En dan, oh ja, even roken? Ja, we gaan even roken. Nou, hartstikke goed. Dan gaan we lekker roken. En dan is het allemaal wel weer goed. Even roken ook. Dat is ook wel echt jullie dingetje. Hè? Ja, als het dan even niet lekker gaat, zullen we maar gewoon roken? Ja, we gaan even roken. Ik vind dat zo jammer. En dat zou ik zo jammer vinden aan... weet je, mij interesseert het maar uiteindelijk ook niet wie Utopia wint. Het liefst zou ik dat zelf willen hebben, maar uiteindelijk wil ik dat aan het publiek overlaten. Maar als een Jesse dat wint, zou ik dat heel erg fijn voor hem vinden. Want hij heeft er heel veel tijd in geïnvesteerd omdat hij het dan wint. Maar aan de andere kant denk ik ook van ja, maar hoe wil je hem winnen? Wil je hem als jezelf winnen of wil je hem als karikatuur van jezelf wil je hem dan winnen? En dat is even een beetje het duivelse dilemma wat ik heb. Van ja, ik gun het Jesse echt... van harte. En ik denk ook hoeveel tijd dat die gozer hier in heeft gestoken in Utopia en algemeen. Dat is echt heel veel. Heel veel, ja. En dat waardeer ik heel erg. Maar op wat voor manier? Ja. Heb je dat als mens? Heb je dat gerealiseerd? Of als tv-personage heb je dat gerealiseerd? Ik vraag me dan af en toe ook wel af, bijvoorbeeld een tijdje terug hadden we het, ik vroeg Jesse achter de computer van, goh, wat zou jij met die prijs doen? Omdat hij natuurlijk altijd wel pretendeert dat hij genoeg geld heeft en geld is water en bla bla bla. Dat ik dacht van, nou, wat zou je dan met die prijs doen? En dat is van, nou, als het dusdanig veel zou zijn, dan zou ik, weet ik veel, hij zou er iets mee doen en... Gerrit, zendertje. Maar hij zou dan ook naar dat instituut gaan waar Suzanne over vertelde. Dat Hippocrates instituut. Met zijn vader en zijn moeder en hemzelf. Dan ik dan denk, is dat dan echt zo? Of is dat dan... En dat is ook de grote vraag waar ik mee zit. Ja, dat weet ik niet. Ik geef hem jou. En daar probeer ik jou een beetje... Joh, let er even op. En wat je ermee doet, dat is aan jezelf. Maar ik wil het wel tegen je vertellen. Maar bijvoorbeeld tegen Alex, ja, doe maar lekker, joh. Ik vind het wel leuk. En dan denk ik van, ja. Maar weet je, dat heb ik de afgelopen maanden zelf ook wel heel erg ondervonden. Natuurlijk. Ik ben ook echt wel op mijn bek gegaan. Ik heb ook echt de dingen gezegd. Ja. Ik dacht van, oh. Maar, Milena, weet je, ik wil echt niet opscheppen of zo. Maar als je... Of meer, overal, wat meer naar mijn advies had geluisterd. Was het leven een stuk beter gaan. Ja, maar dat weet ik. En dat is met alles zo. En joh, ik weet nog als de dag van gisteren dat ik tegen jou zei toen je binnenkwam voor je luister. Het is een moeilijke plek, maar ik kan je er doorheen loodsen. Maar dan moet je wel aangeven waar je mee zit, waar je tegenaan loopt, enzovoort. En ik kan je er ook mee helpen. Mm-hmm.
En uiteindelijk is het aan jezelf wat je ermee doet. En uiteindelijk loopt het allemaal kloten. En oké, nou kom je belofte niet naar huis, allemaal dikke prima. Maar ja, goed, dan hoef je ook niet meer op mijn hulp te rekenen. En dat brak je op een gegeven moment wel een beetje op. Want en dat zeg je wel vaak, van ik weet wel precies hoe het hier werkt. Ik kan niet. Ik loop er doorheen. Echt makkelijk. En ik had jou dat ook gegund. Alleen, ja, het loopt dan zoals het loopt. En je luistert dan niet. Nou ja, is prima. Maar ja, goed, dan moet je het zelf allemaal maar oplossen. Bedoel, jij weet ook dat ze een beetje de eigenwijze ik. Ja, tuurlijk. Maar ik ben daar ook te koppig voor. En dat is dan ook de keuze die ik maak. En ik denk ook, ja, dat had dan zo moeten zijn. En dat ik dan zo koppig ben, ja, weet je, dat is dan mijn eigen pakje. Ja, en dat snap ik wel. Maar we hebben het wel vaker gehad met elkaar. Van, joh, dat ik jou toch wel een behoorlijk advies geef. Van, joh, ik zou het niet doen als ik jou was. Maar dan en dan zei van, en dan doe je het wel. Ja. En zeg van, joh, dan kom je er wel later van achter. Dan ga je er later ook wat tegen me zeggen. Ja. Dat je zelf fout zit. Ja, zeker. En, maar jij weet ook dat ik daar wel... Ik ben dus daar nog eigenwijs dat ik dat gewoon wel doe. Ja. Ik denk van, ja, weet je, Ger, het is prima dat je mij dat adviseert. Maar het grappige is dan van, ja, uiteindelijk weet je ook wel dat... Dat ik waarschijnlijk gelijk heb. Ja. Alleen je doet er dan niks mee. Nee. Dat is natuurlijk helemaal aan jezelf. Ja. Dat maakt mij verder ook niet zo heel veel uit. Maar uiteindelijk moet je toch ook bij jezelf denken van... Wow, misschien moet ik er wat mee doen. Ja, dat klopt. Ja, zeker. Maar in eerste instantie heb ik dan zoiets van... Nou, ik ga hier niks mee doen. Want ik denk dat dit het beste voor mij is. En die keuze maak ik dan voor mezelf. En weet je, als dat dan achteraf niet zo blijkt... Het is niet een kwestie van leven of dood. Nee, natuurlijk niet. En het is meer... Waarvan ik zelf denk dat het beste voor mij is. En als het dan achteraf niet zo blijkt te zijn, ja, weet je, dan is dat zo. En dan moet ik daar ook vrede mee hebben. En dan kan ik dan mezelf wel voor aankijken. En dan kan ik wel zeggen van, hij had wel gelijk. En dat heb ik ook wel. Maar ja, ik kan daar niet heel veel mee. Mm. Nou, ik heb dat ook met jou gehad. Weet je, ik zie al heel snel dat mensen niet echt heel erg goed weten waar ze mee bezig zijn. Mm. En dat heb ik ook tegen jou gezegd van, joh, luister... Dat klinkt een beetje tactisch misschien, maar van, joh, luister, het klinkt wel gek, maar als jij een beetje met mij meegaat, dus in de zin van, als je even wat dingen van me aanneemt die je moet doen, dan kunnen we heel sterk worden hier binnen, heel sterk. Mm-hmm. Weet je Simiro? Ja. Ja. Maar dat is ook zo van klas maar wezen kan. Ja, natuurlijk. Maar Simiro is heel wankel. Ja, heel wankel. Dat is... Ja, en dat is heel grappig om te zien. Stof. Maar dat maakt me ook helemaal niet druk om. Maar, ja. Maar dan heb ik ook tegen haar gezegd, wil luister een beetje naar mij. En doe eens net wat meer wat ik zeg. Mm. En dan kom je heel ver. Zeg maar, heel ver. Mm. En dan luister ze naar je, nou, koppig. En uiteindelijk moet je kijken hoe ze er nu een beetje bij hangt. Kijk, als ik haar... Het klinkt ook weer heel arrogant, maar als ik haar niet... Ze was alweer geweest als ik niet een beetje inzet had getoond om haar hier te laten. Nee, ik denk ik dat zij de volgende stemming weggaat. Dat denk ik niet. Maar... Nee, ik denk het wel. Ik denk dat zij een grote kans maakt in ieder geval. Zolang dat ze mij voor zich heeft, valt het dus wel mee. Ja. En dat zag je ook met de stemming. Het was één stem. En uiteindelijk waren het er drie. Die het verschil maakten. Die ze anders niet had gehad. Ja. Want het leuke was ook, Jordi zat op het plateau en... kijk, Jesse wou Jordi jou, mm-hmm. Maar ik wou dat niet. Mm-hmm. Omdat ik hem... Omdat? Ik vind het te onstabiel. En hij wou allemaal naaien. En toen hij wist dat ik op iemand anders ging stemmen, heeft hij zijn stem omgeswitcht. En dat is voor mij niet kosher. Mm-hmm. Dus ik heb ook tegen hem gezegd van, joh, je kan niet verwachten dat hij geen consequenties aan vastzitten. Dat heb ik letterlijk tegen hem gezegd. En ik zeg van, joh... En ja, wat dan? Ik zei, ja, gewoon, zie je wel. Nou, hij zit thuis. En het klinkt heel erg hard en een beetje... Niet op, ja, zeker in deze periode is. Ja, maar luister, kijk, Shelly had helemaal mijn stemmen niet verdiend. 0,0. Maar die zal ook nooit jouw stemmen vangen, volgens mij. Tot nu toe niet. Maar dat komt gewoon puur omdat ik niet een zwak voor heb, maar ook wel die wel. Maar ja. ik vind het ook wel weer een beetje aandoenlijk of zo. En ze zit hier al heel lang en daar heb ik wel wat meer moeite mee. Maar Als je nou bijvoorbeeld kijkt naar de afgelopen week, ja? Shelly, die Jordi en Shelly tijdens stemmingen. Shelly kreeg te horen dat ze hier mocht blijven. Shelly helemaal huilen en tranen en oh, zo blij. En dan, wat heeft ze de afgelopen week?
En niet zoveel. Weet je wat ze heeft gedaan? Ja. Ze heeft aan mij gevraagd of ze mijn stiften mocht lenen. En ze heeft in een kleur gekleurd. Ja, natuurlijk. Ja, ja. En dan denk ik van, lieve schat, Jordi, die had hier een vocales heen gehaald. Die wilde een instrument leren bespelen. En dat kan je ook thuis, dat klopt. Zeker, zeker. Maar kleuren kan je ook bij je oma. Ja, natuurlijk. Lekker op de bank. Maar, met je oma de kopje thee. Maar dan moet ik ook heel eerlijk zeggen, hè, niet omdat ik het voorstel op wil nemen of zo, maar... uiteindelijk vind ik het ook dat mensen het verdienen die hier net wat langer zitten. Om ook hier net wat langer op te... Ik weet niet zeker. En dat snap ik ook voorkomen, je hoor. Je moet het wel echt verdienen. Ik vind ook dat zij het op bepaalde momenten wel echt heeft opgevallen. Ja, 100%. Maar ik ben het levende bewijs van... hoe ga ik dit zeggen? Je zit hier niet voor niks zo lang. Mm-hmm. En hoe mensen erop reageren... of wat mensen ook van je inzet vinden... of wat mensen ook van je vinden überhaupt... dat interesseert allemaal geen ene fucking fuck. Uiteindelijk gaat het erom... wat breng je hier en hoe lang zit je hier... en hoe lang zorg je ervoor dat je hier zit. En dat is een kleine indicatie. Nu zitten we in de finale. Nu moeten we, vind ik persoonlijk... moeten we de laatste vijf... want dan moet Utopia representatief zijn. Dus het hoeft... er moet geen Andrea zijn, moet geen Dylan zijn... moet geen Jordi zijn. Het zit hier allemaal tekort... heb je geen stempel gedrukt op Utopia, hebben Utopia niet gevormd, dan is het gewoon weg. Mm-hmm. Want die hebben eigenlijk Utopia niet heel erg gemaakt. En Jordi, heel eerlijk gezegd, ik had het hem van harte gegund, want ik vind Jordi een fantastische gozer. Ik kon hartstikke om hem lachen, maar in de finale verdient hij het gewoon niet. En niet omdat ik het platform niet gun, maar gewoon puur omdat ik het hem, omdat hij te weinig Utopia is om in de finale te zitten. Hij was te veel Jordi en te weinig Utopia. Nee, zeker niet. Kijk, als hij hier een jaar eerder in was gegaan... had ik ook gezegd van, joh, gozer, jij hoort erbij. Ik vind jou dat je goed doorzettingsvermogen hebt. Je bent een fijne kerel om je heen te hebben. Je hebt humor. Maar kan is ook... dat ook voor jezelf? Ja, hij is ook tactisch en hij heeft een mooi doel. En joh, dan is het fantastisch. Alleen dan zit hij veel te kort. En uiteindelijk, wat ik ook al zeg, mensen die hier langer zitten en die Utopia hebben gecreëerd, Utopia 2 hebben gecreëerd en het grootste hebben gemaakt en een bepaalde veranderingen. En ja, op sociaal aspect of op werkethiek, dat zijn echt twee belangrijke dingen die ik meetel. En dan kan Jesse zeggen van, joh, ik wil Jordi weg hebben, maar dat boeit mij geen ene fuck. Want ik zorg gewoon voor, als ik iemand anders hier wil houden, dan zorg ik ervoor dat diegene hier blijft. En dat was precies hetzelfde een beetje met Chow. En ja, dan stelt ze me wel teleur. En dan zegt ze niet eens dankjewel tegen mij. Terwijl ze tegen andere mensen altijd wel dankjewel zeggen. Nou, dat is prima. Maar Chow zegt eigenlijk bijna nooit dankjewel. Nee, dat weet je. Maar tegen andere mensen wel. Hè? Dat van, ja. Oh, ik had nooit verwacht. Dankjewel voor je stem en dit en dat. Het is heel sporadisch. Ja, heel sporadisch. Heel sporadisch dat maar tijdens de vorige stemmingen wel. Want hè, toen zat ze er wel erg mee. Ik heb er niks over gehoord. En toen ben ik er ook naartoe gegaan. Ik zei, joh, ik heb niks van je gehoord en dit en dat. Terwijl mijn stem niet heel erg logisch was. Mm-hmm. Dat maakt verder niks uit. Ik heb op je gestemd. Ja, had je anders moeten stemmen, zei ze. Zo, mooi dat ik het weet. Mm. En dan neem ik dat ook weer mee. En dat is prima hoor, dat moet je lekker zelf weten. Ja, maar dat is ook een beetje zij, hè? Weet je. Om het maar een heel gek voorbeeld te noemen, geen goeiemorgen zeggen. Nee, dat is eigenlijk iets waarvan ik weet dat je hier er heel erg op afgerekend kan worden. Als je geen goeiemorgen tegen mensen zegt, dan kunnen mensen echt kut hun dag beginnen en boos op je worden omdat je geen goeiemorgen hier zegt. Dus jullie doen dat nooit. Mm. Ik heb bij haar gewoond, ze zeggen geen goeiemorgen, nooit. Nee, echt nooit, ze doen het nog niet. Nee. Ja, dat een... En dat is een beetje het dingetje hoe je erin staat. En zij staat daar zo in, zij doet dat niet. En dat is niet haar gewoonte. En, nou ja, weet je, okay. Fatsoensnormen zijn er meestal. Ja. Die missen. Ja. Mm. Ja, ik zie haar niet in die finale staan. Ik ook niet. Nee. Dus maar... ik, wat ik ook toen al zei... ik denk dat het een beetje uitstel van executie is. Oh. Ja, natuurlijk. Ja. Kijk, hoppatee. Nee, dat is ook wel zo. En uiteindelijk... laat ik heel eerlijk zijn. Die touwtjes hebben wij in handen. Die touwtjes hebben we zelf in handen. Ja, natuurlijk. En dat is het grappige aan de situatie. Hoor, mensen kunnen lullen, mensen kunnen doen wat ze willen. Maar uiteindelijk beslissen wij toch wie er uiteindelijk... Ja, zeker nu. In eerste instantie niet. Nee. Maar toen Jens weg werd gestemd en iedereen eigenlijk meeging daarin... Dat was de grootste fout die mensen die tactisch wilden stemmen hebben gemaakt.
Grootste fout wil ik niet zeggen. Kijk. Ja, dat is wel, zeg maar, als je een beetje het spel in handen, als zij het spel in handen hadden willen houden. Mijn lieve schat. Hadden ze dat niet moeten doen. Dat vind ik ook zo grappig. Bijvoorbeeld aan Jordi. Ik heb me er een dood om gelachen hoor, achteraf. Maar Jordi had een heel tactisch plan. En moeilijk. En oh, fantastisch. En hij had alles al uitgestippeld en zo. Nee, kan niet. Nee, maar Jordi zit hier tekort om alles te snappen. Tuurlijk. Jordi heeft een beetje zijn songfestival-tactiek meegepakt. Die heeft, ik heb toen wel zijn boekje gezien waarin hij dingen uitschreef en helemaal mensen